Goedemorgen. Allereerst de mensen die hier aanwezig zijn en natuurlijk ook de mensen die via de livestream meekijken. Mede namens mijn collega Corrie Terpstra. We zijn hier vandaag de gasten bij de Nieuwe Heuvel. En we hebben een 17 paarden te keuren. We beginnen met een 12-tal opdames, dan een stamboekmerrie en nog 4 stermerries. Dan hierbij de uitslag van het eerste paard, catalogus nummer 1. Een jeugdige merrie met een ruim voldoende sprekend hoofd. De hals is lang, zou iets verticaler gesteld mogen zijn. De merrie heeft voldoende lengte in het lijf, misschien iets gerekt, zou iets sterker in de aansluiting kunnen. Merrie beschikt over heel hard beenwerk en ook correct gesteld beenwerk. De stap heeft veel lichaamsgebruik en veel tact. De draf heeft ze voldoende buiging in het achterbeen, voldoende ruimte. Zou misschien iets meer zweefmoment mogen tonen. De merrie wordt opgenomen in het stamboek en sterverklaard met een tweede premie. The result of number 1. She is accepted in the studbook and declared star with a second premium.
Dan hierbij de uitslag van catalogus nummer 2. Een zeer imposante merrie die veel indruk maakt. Merrie die lang gelijnd is. Die wat aan bespiering mag winnen, vooral ook over de bovenlijn. Merrie die beschikt over droog beenwerk. Het achterbeen is misschien een fractie gehoekt. De stap heeft voldoende ritme en voldoende lichaamsgebruik. Met name na de draf toonde ze veel veer in de stap. In de draf toont ze een goede houding. Het achterbeen zou meer onder de massa geplaatst mogen worden, maar wel voldoende zweefmoment en ruimte. De merrie wordt opgenomen in het stamboek en sterverklaard met een tweede premie. Result of number 2, she is accepted in the studbook and declared star with a second premium. Dan hierbij de uitslag van catalogus nummer 3. Een merrie met een zeer aansprekend hoofd. Goede rasuitstraling. Merrie die beschikt over een goede schoft-schouderpartij. Die iets sterker zou kunnen zijn in de verbinding lendenen-kruis. Merrie die beschikt over droog beenwerk. De voorbeenstand zal wat correcter mogen. In de stap toont ze tact en veer. Ze waardeert zich eigenlijk enorm op in beweging. Stap toont ze veel tact en veer en in draf toont ze een heel mooi voorbeengebruik, goed krachtig achterbeengebruik. En dat maakt, de beweging maakt dat deze merrie vandaag opgenomen wordt in het stamboek en ster wordt verklaard met een eerste premie. The result of number 3. She is accepted in the studbook and declared star with the first premie because of the excellent movements.
Dan hierbij de uitslag van catalogus nummer 4. Merrie met een sprekend hoofd en een lichte hoofd-halsverbinding. De halsvorm die zou iets mooier kunnen. Merrie die jeugd uitstraalt. Qua bouw beschikt over een goede kruisligging. Paard is voldoende aangesloten in de bouw. Beenwerk is hard. In de stap mag ze nog even iets meer aansluiten. Soms is het voorbeen wat snel weg. Draf waardeert de Merrie zich enorm op. Met veel makkelijkheid, veel balans en souplesse. Voldoende vouw in het achterbeen. Dat maakt dat deze Merrie opgenomen wordt in het stamboek en ster wordt verklaard met een tweede premie. The result of number 4, she is accepted in the studbook and declared star with a second premium.
Dan hierbij de uitslag van catalogus nummer 5. Een hele rastypische merrie met jeugdstraling, sterk gebouwd. Heel evenredig gebouwd. Zou misschien voor het mooie iets opwaartser kunnen. Merrie die beschikt over droog beenwerk. Wel hebben we een bemerking op de bouw van de spronggewrichten. De stap zou wat overtuigender mogen, wat meer mogen aansluiten. Merrie waardeert zich enorm op in de draf. Toont ze heel veel takt en balans en schwung. Deze merrie wordt opgenomen in het stamboek en sterverklaard met een tweede premie. Voor een eerste premie zouden we het beenwerk graag wat correcter zien en ook de stap zou overtuigender mogen. The result of number 5, she is accepted in the studbook and declared star with the second premium. Niet tegenhouden, zelf doorstappen.
Dan hierbij de uitslag van catalogus nummer 6. Een merrie met veel rasuitstraling door haar edele hoofd, haar lichthoofd-halsverbinding en een hele mooie verticale lange hals, verticaal gestelde lange hals. Merrie die beschikt over een goede kruisligging en een goede lendenpartij die iets opwaarts gebouwd zou mogen zijn. Het beenwerk is droog en correct gesteld. De stap is krachtig en heeft veer. In draf toont ze een goed gebruik van het achterbeen. In de hoeken zet ze ook goed aan, toont schakelend vermogen. Zou hierbij het voorbeen wat verder uit mogen leggen. Deze merrie wordt opgenomen in het stamboek en sterverklaard met een eerste premie. The result of number 6, she is accepted in the studbook and declared star with the first premium.
Dan hierbij de uitslag van catalogus nummer 7. Mary die ruim voldoende rasuitstraling heeft, een edel hoofd, hals zou iets langer mogen. Mary die evenredig gebouwd is en een sterke bovenlijn heeft. We hebben een bemerking op de hoefvorm van het rechte voorbeen. Dat zou correcter mogen. De stap die toont veel schoudervrijheid en veel lengte. In de draf zouden we graag zien dat ze iets meer in verbinding blijft lopen. En het achterbeen iets meer onder de massa plaatst, zodat ze tot meer gedragenheid kan komen. Deze Mary wordt opgenomen in het stamboek met een derde premie. Voor een hogere waardering zou de kwaliteit van het beenwerk en de draf wat meer kwaliteit mogen tonen. The result of number 7, she is accepted in the studbook with a third premium. Ja, hierbij de uitslag van catalogus nummer 8, vrouwtje van de Groene Steeg. Een
Mary, die wat rasuitstraling betreft wat meer expressie in haar hoofd zou mogen hebben. De hals is voldoende verticaal gesteld. De Mary heeft een... moet wel even wat beter opgesteld staan. De Mary heeft een voldoende sterke bovenlijn met een goede aansluiting bij de lenderen, maar zou wat opwaartser gebouwd mogen zijn. Het beenwerk is droog. Het achterbeen zien we graag minder sabelbenig. Deze Mary waardeert zich enorm op in beweging. In stap toont ze veel kracht en veer en zet het voorbeen ver weg. En in draf eveneens een heel krachtig achterbeengebruik. Veel schakelend vermogen, veel afdruk. De kwaliteit van de beweging maakt dat deze Mary opgenomen wordt in het stamboek en ster wordt verklaard met een eerste premie. Result of number 8. She is accepted in the studbook and declared star with the first premium. Thank you.
Dan hierbij de uitslag van catalogus nummer 9. Een hoogbenige merrie met ruim voldoende rasuitstraling. Zou misschien iets meer lengte of een iets minder zware hoofd-halsverbinding mogen hebben. Iets meer neklengte. Merrie is correct gebouwd. Heeft een sterke bovenlijn. Het achterbeen zien we graag iets minder gehoekt. De stap is ruim met veel lichaamsgebruik en veel schoudervrijheid. In draf daarentegen zouden we graag wat meer ruggebruik willen zien. Wat meer het onderbrengen van het achterbeen. Deze merrie wordt opgenomen in het stamboek en sterverklaard met een tweede premie. The result of number 9. She's accepted in the studbook and declared star with a second premium. De uitslag van catalogus nummer 10. Een merrie met veel rasuitstraling. Grootramige merrie. Die beschikt over een goede bovenlijn. Voor het mooie iets meer lengte in het voorbeen zou mogen hebben. Iets opwaarts gebouwd zou mogen zijn. Het beenwerk is voldoende droog. De stap die sluit goed aan. Zou erbij iets meer resolute mogen. Iets meer buiging in het spronggericht mogen tonen. In de draf toont ze veel vouw van het achterbeen, goed gebruik van het voorbeen en schakelend vermogen. De merrie wordt opgenomen in het stamboek en sterverklaard met een tweede premie. The result of number 10. She is accepted in the studbook and declared star with a second premium.
paardcatalogus nummer 11. Een rastypische merrie die goed in het rechthoeksmodel staat. Merrie die heeft een iets gehoekt achterbeen. De stap is ruim, maar zou wat meer ruggebruik mogen tonen. En ook in de draf heeft de merrie een hoog tempo nodig. Draaft ook in een hoog ritme om balans te krijgen. Deze merrie wordt opgenomen in het stamboek met een derde premie. The result of number 11. She is accepted in the studbook with a third premium. Rechtdoor. Stap maar rechtdoor. Hierbij de uitslag van catalogus nummer 12. Een paard die wat rasuitstraling betreft een verticalere halstand kan hebben en ook wat meer expressie in het hoofd mag hebben. De merrie heeft voldoende lengte in het lichaam, maar is wat neerwaarts gebouwd en ook het kruis zien we graag wat minder hellend. Het beenwerk is voldoende droog. De stap is actief en takmatig, wel wat nauw van voren. In draf zouden we graag zien dat de merrie het achterbeen wat meer onder de massa brengt, waardoor ze ook wat meer oprichting kan tonen. De merrie wordt opgenomen in het stamboek. The result of number 12, she is accepted in the studbook, no premium. Thank you.
Dan hierbij de uitslag van catalogus nummer 13. Een 8-jarige merrie met veel behang. Die wat rastype betreft wat verticaler in de hals mocht zijn. En ook wat een lichtere hals zou mogen hebben. De merrie beschikt over opvallend brede lendenen. Zou wat opwaartse gebouwd mogen zijn. Ook de broekspier zien we graag verder doorlopen over de schenkel. De stap zou wat overtuigender mogen. En in draf zouden we graag wat meer oprichting zien. Deze merrie wordt vandaag niet geprimeerd en blijft stamboek. Nummer 13. Doesn't get a premium today.
Hierbij de uitslag van catalogus nummer 14. Een merrie met veel rasuitstraling. Met een hele fraaie halsvorm. Langgelijnde merrie met een sterke bovenlijn. Merrie beschikt over voldoende droog beenwerk. De voorbijstand zou fractie correcter mogen. Maar toen merrie recht op ons afstapte, hebben we dat nog even goed kunnen beoordelen. De stap is goed met veel takt en lichaamsgebruik. Ook in draf laat ze een goed gebruik van het achterbeen zien. Deze merrie wordt vandaag beloond met een eerste premie en uitgenodigd voor een tweede bezichtiging vandaag. The result of number 14. She gets a first premium and is invited for a second inspection today. Dan hierbij de uitslag van catalogus nummer 15. Een hele fraaie rasvertegenwoordiger. Merrie met een heel edel hoofd. Een hele mooi verticaal gestelde hals met veel lengte, veel behang, licht hoofdhalsverbinding. Daar konden we 9 op kwijt. Merrie die ook sterk gebouwd is.
voor het mooie wat opwaarts er nog gebouwd kan zijn, terwijl ze wel voldoende voorbeenlengte heeft. De merrie heeft de royale hoeven en droog beenwerk ook voldoende correct gesteld. De stap die sluit voldoende aan. In draf toont ze voldoende houding, maar zouden we meer ruggebruik zien. Deze merrie krijgt vandaag een eerste premie op basis van haar uitstekende exterieur. En dat compenseert voor de beweging aan de hand. En ze wordt daarmee dus ook uitgenodigd voor een tweede beoordeling vandaag. Uitslag van catalogus nummer 16. Een grootramige merrie met veel rasuitstraling. Beschikt over een goede bovenlijn die misschien nog iets meer bespierd mag zijn. De merrie die beschikt over royale hoeven. Het achterbeen zien we graag iets minder gehoekt. De stap is actief en goed door het lichaam. In draf toont ze veel afdruk, veel tact. Deze merrie krijgt een eerste premie en wordt uitgenodigd voor een tweede bezichtiging vandaag.
Dan de uitslag van catalogus nummer 17. Een mooi gelijnde merrie met veel rasuitstraling. Beschikt over een goede bovenlijn. Kruis zal wat minder hellend mogen zijn. De merrie heeft voldoende droog beenwerk en royale hoeven. In de beweging zouden we graag, zowel in de stap als in de draf, meer schoudervrijheid willen zien. En ook een resolute gebruik van het achterbeen. En dat maakt dat ze vandaag niet uitgenodigd wordt voor een tweede bezichtiging. Dankjewel voor de presentatie. The result of number 17. A very nice mare. Good breed expression and a good confirmation. The movements are not sufficient for an invitation for a second viewing today. Dan hierbij de uitslag van catalogus nummer 3. Een merrie met veel rasuitstraling, die wat bouw betreft wat modernere opdruk zou mogen hebben. Ook wat minder hellend in het kruis en iets sterker in de bovenlijn zou mogen zijn. De stap en draf zijn overtuigend genoeg, maar voor kroonverklaring komt deze merrie helaas vandaag niet in aanmerking. Dan zou bouw en beenwerk aan hogere eisen moeten voldoen. Wel een hele mooie eerste premie merrie en gefeliciteerd.
Hierbij de uitslag van catalogus nummer 6. Een merrie met zeer veel rasuitstraling. Ook een sierlijke belijning. Correct gebouwd. Merrie die ook over correct gesteld en droog beenwerk beschikt. De stap was net als vanochtend krachtig met veel veer. Ook in de draf laat ze een goed gebruik van het achterbeen zien. Deze merrie wordt vandaag voorlopig kroonverklaard. The result of number 6, she is declared preliminary crown. Hierbij de uitslag van catalogus nummer 8. Een merrie die zich net als vanochtend weer zeer overtuigend presenteert in haar beweging. Daarmee heeft ze ook vanmorgen haar eerste premie verdiend. Vandaag voor de kroonverklaring komt ze wat exterieur betreft rasbouwbeenwerk helaas tekort voor voorlopig kroonverklaring. Maar hele mooie eerste premie merrie met overtuigende beweging. Dankjewel.
iemand die even gauw die sprong nog weg kan halen. Dan hierbij de uitslag van catalogus nummer 14. Een merrie met veel rasuitstraling die zeer correct gebouwd is. Die wat beenwerk betreft iets minder gehoekt in het achterbeen zou mogen zijn. Ook de voorbeenstand zou iets correcter mogen. De merrie die presenteert zich in beweging in stap nog overtuigender dan vanochtend. In draf was ze iets terughoudender. Maar het totale plaatje maakt dat deze merrie vandaag kroon wordt verklaard. Want ze heeft ook al een IBOP van 77 punten. Gefeliciteerd. This mare is declared crowned today. She has an IBOP score of 77 points. And the exterior was sufficient for crown decoration.
Hierbij de uitslag van catalogus nummer 15. Een merrie met heel veel rasuitstraling en zeer correct gebouwd. Dus qua exterieur zou deze merrie wel aan de eisen voor kroonverklaring voldoen. Helaas is ze in beweging vandaag niet overtuigend genoeg. En dan willen we haar bedanken. Eerste premie merrie en hele mooie merrie om te zien. The result of number 15. She is not professional crown today. A very good exterior, but the movements could be more powerful and more suppleness. Hoofdrecht. Hierbij de uitslag van catalogus nummer 16. Hier weer een merrie met veel rasuitstraling en een correcte bouw. Helaas vandaag is de beenstanden die zouden meer correctheid mogen tonen voor kroonverklaring. In beweging wel weer zeer goede presentatie gegeven. Dus een hele waardevolle eerste premie stermerrie. The result of number 16. She is not declared professional crown. The stance of the legs could be more correct. But it's a wonderful first premium stormare. Dan zijn we hierbij aan het eind gekomen van deze locatiekeuring hier in Lunteren. Onder prima weersomstandigheden. Veel mensen ook hier aanwezig. Goede baan, goede aanvoer. Dus bedankt team van de Nieuwe Heuvel. Bedankt Adriaan Meindersma voor het livestreamen. Bedankt Ingrid Truijens, weer aanwezig voor de fotografie.
Ik wens u allen nog een fijne dag toe en graag weer tot de volgende keer. We hebben morgen de IBOP op het programma staan die gelivestreamd wordt. Dank u wel, ook mede namens mijn collega Corrie Terpstra. Graag tot ziens.